Nou, goed oorweekend. Dan binnen gemeenteraadsverkiezingen op 18 maart. Alle partijen staan in de campagne stonden en roepen binnen de debatten die ook live volgen op RTV NOF. Een van deze partijen is de BBB Dante Mediel. Zij doen voor het eerst mee met deze verkiezingen. Bij u is Joke Postuma. Zij is listloeker van BBB Dante Mediel. Joke, goedemiddag en welkom. Ja, dank. Mooi dat ik hier jullie bij ons kom. Ja, mooi dat je bent. Je hebt toch deze verkiezing voor het eerst mee. Wat binnen verwachtingen? Er zit in de regering voor het. Ik mag toch wel hopen dat we een zit in de rier krijgen. En ik hoop hij is wel op 2. Oké. Dus, nou. Dat klinkt maar het heel ambitieus. Ja. Hey, nou binnen het laatste tijd natuurlijk op landelijk niveau wordt toch wel wat gedoogwest met de BBB. In de top van de partij wordt mijn Mona Keizer en Henk en Caroline. Het dat effect op de verkiezingen van je? Want mensen die zochten toch vaak wel een beetje naar wat er landelijk speelt. En ja, net iedereen, want gemeente is natuurlijk best wel wat was als landelijke verkiezingen. Maar het dat effect, denk je? Ja, dat moet nog blikken. Als ik zelf zeg hoe wij erin staan, dan ben we eigenlijk wel heel blij dat de partij weer omgaat naar de basis. En dat ze ik vasthouden aan haar partijprogramma. Dus ze wil gewoon de belofte aan de kiezer toch weer meidje en daar net van afwijken. En daar ben ik wel blij mee. Dat is wat wij van willen. Ja, want die hebben het natuurlijk lokaal aanpakken. Hoe ga je dat doen? Ja, we hebben een heel aantal zaken waar we ons voor inzetten willen. Dat begint met het verminderen van regeldruk. En dat kan op alle vlakken wezen. Dat kan voor ondernemers wezen. Maar ik bijvoorbeeld voor het organiseren van evenementen. We hebben natuurlijk al dat het hoendenwipperrok in de geest al last is. Ja. Planier wie dat gasbaanrace in Dam wordt. Ja. En vrijwilligersorganisaties er in een soort om aan te zien. Regels die alleen maar onvuld worden. En dat er eigenlijk weinig geschrapt wordt. Dat is iets wat we wel aanpakken willen. Ja, want die hebben die bibop, die willen er al haar verlies evenementen. Of volgens mij, er is een hengere bedrag van wat weer €25 of zo. Klopt. En daaronder hoeft dat net meer. Nou, aan de andere kant, de gemeente krijgt bezig met de campagne van ondermijning. Hè? En dat soms echt speelt bij dat soort organisaties. Op dat kind mij spelen. En dan hele die eruit. Is dat nou verstandig? Ja, we zijn de bibop net waan op het moment dat er geen reden is voor zwaar. Op het moment dat je wil zwaar gaan meidje, dan kan de bibop nog wel iets wezen om dat mij on te doen of te voorkomen. Ja. Maar net meer standaard invoeren. Nou, wat ondermijning verder betreft, wil ik een heel soort misbruik maken van boeren en van agrarische bedrijven die net meer als agrarische functie gebruikt worden. Daarvan hebben we zijn van voorkomen is eigenlijk beter als genezen. Ja. Dus we willen eigenlijk die ondermijning voorkomen. Terug boeren perspectief te bieden. Hun mogelijkheden te gaan om een nieuwe bestemming te gaan aan hun boerderij, aan hun wenkabel. Dan wordt er wel vast op inzet, hè? Want Roen in Friesland zien we dat het daar een heel botanom is. Hoe ben je daar actief mee bezig dan? Nou, we willen bijvoorbeeld mogelijk maken. Nou is het zo dat de huiskavel vaak in je wenbestemming had. En wij willen de rood voor rood regeling wil verroemen. Wat inhoudt dat op het moment dat die stal sloopt worden, dat er dan net niet een wenning van weer ombouwd worden, maar meerdere wenningen. Dat jouwt de boerenperspectief, zodat ze wat verzinnen kunnen in het verkeerpje van bouwgroen. Ja. En dat zorgt ervoor dat die stal net voor ondermijning broekt werden. Ja, want dat is dan wel een oordeel. Toen neemt nou het inlevering van loonbruik hoe verwijnen. Nou ja, het is net een item waar de BBB heel bordverwarmer in. Speelt dat in de antibedeel of net? Nou ja, er waren natuurlijk wel hoezen bij, hè? Juist. De huiskavel is wat oors als loonbouwgroen. Dat zijn bouwkavels. En in loonbouwgroen waarderen we inderdaad terughoudend. Dus we zijn echt ontzien van, zijn er oren mogelijkheden om toch wenningen te bouwen. Nou, daarom zeiden wij in het dorp een stritsje erbij en inzet op de grote kernen. Om die nog meer te vergrutsen. En zo weinig mogelijk afwaardering van loonbouwgroen. Ja. Maar natuurlijk willen wij genoeg wenningen voor de inwoners.
Nou, is in de gemeenteraadsverkiezingen de programmapunten van een soort partijen hebben ze daar rond de tijd hebben ze die gasten al gewest. Al die wel heel dichtbij. Maar iedereen wil het meeste zich thuis spelen. De meeste balans tussen Wenkernen en platteland. Hoe wil je het verschil maken als BBB? Ten opzichte van al die andere partijen die dat echt al jaar in het programma staan. Hè? Nou, waar wij dus vooral op inzetten is dus het verminderen van die regeldruk. Wij willen echt kritisch zijn naar de regels die er nou binnen Dantumediel. En wat ervan oerbodig is. Nou, dat is heel breed, hè? Ja. Heel druk. Ja. Die ben ooit ergens een keer van betocht. Dat klopt. Maar we zeggen ook dat er vooral alleen maar regels bij komen. En dat er dus eigenlijk weinig geschrapt wordt. Nou ja, ik krijg wel even een voorbeeld van evenementen. Maar ik bijvoorbeeld tradities als kabitshitten. We vinden het heel erg van belang dat kabitshitten op een veilige manier gebeurt. Maar we zeggen ook dat die regeldruk daar bijvoorbeeld ook weer groter wordt. Ze mij kabitploegen nou maar een tent hebben van maximaal 24 centimeter. Mm-hmm. Nou, op het moment dat je als ploeg krijgt een tent kocht van 30 centimeter. Ja, wat doen we dan moeilijk? Dat zijn juist evenementen waar het jong en oud elkaar moet zien. Ja. Nou, dat soort dingen, daar zeggen wij van meer dat net. Nee, nou ik is Costellini, maar die van de FNP zit, die zei precies hetzelfde. Ja. Ja, we hebben inderdaad een heel soort ontsluiting ook bij mij bestaande partijen. Ik denk dat alle partijen in Dantumediel net heel veel volle van waar af zitten. Nee. Ja, daarom heb ik een beetje de vraag waarin mij zie je het verschil. Want ja, het lijkt een heel soort op. Maar en gemeentepolitiek ga je natuurlijk een keer bij elkaar. Ja. Nou ja, we zijn echt voor het bescherming van de plattelandscultuur. En dus het afwaarderen van landbouwgroen. Nou, daar is de FNP had er echt weer een oorstandpunt in. Die zei ook van, nou, wat woningbouw betreft kunnen we ook de verbindingen van het dorp steeds maar vullen met woningen. Nou, dat ben correct te plakken, werd nou een soort landbouwgroen te vinden is. Daar hebben we wat terughouden erin. Okay. Dus echt het beschermen van boer en de plattelandcultuur. Ja. Dat is voor u wichtig. Nou, misschien nog even wat persoonlijke vragen. Door besnijden in de politiek volgens mij. Ja. En waar leidt die motivatie? Waar komt het bij? Wat droot die? Ik ben net helemaal na in de politiek. Want ik heb in het verleden heb ik in de jongerenrier zitten van Dantumediel. Wij hebben een hele sterke agenda voor de jeugd. We willen onder andere een jongerenrier weer opstarten. Want we zeggen dat het voor jongeren extra lastig is om nou een werking te krijgen. Signaal als bijvoorbeeld dat de starterslening momenteel niet is beschikbaar binnen. Nou, daar willen wij echt wat aan doen. En we vinden het belangrijk dat de jeugd erin ook een eigen stem had. Dus dat is wel iets wat ik van belang vind. We gaan nou wieken. Wat staat er nog te gebeuren? Even in het kwart? Qua campagneactiviteiten. Ja, qua campagne. Ja, zeker. Ja. Nou, wij binnen op dit start ben we in Damwoord er ook bezig. We bezoeken ook de sportvelden. Want we vinden het verenigingsleven, dat jet ook bij die cultuur. Dat vinden wij ook heel belangrijk om dat te stipjen. We zijn vanmiddag naar de Geersta. Om daar ook bij VCR ondergang te gaan. En na je weekend ben we in de Westereen. Ja, oké. En er zit nou wat debat onder te komen. Ja, een debat komt er aan. Ik ben druk aan het te zien wat inderdaad het verschil is tussen de verschillende partijen. Ja. En nou, wij hopen op een goede uitkomst. Wij gaan het volgen. Joke, Tiege, dank voor die taaljochting. Succes bij de verkiezingen en van nou een goed weekend. Ja, dank.